Nou jongens, welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan wij even lekker een stukje naar de gym rijden. Het is vandaag pool day, dus dat wordt gewoon hartstikke lekker. Verder heb ik nog wat leuks te zeggen. Like en abonneer als je het nog niet gedaan hebt. Iedereen die abonneert de laatste tijd, super erg bedankt. Het is echt niet normaal hoeveel support ik voor jullie krijg. Dat betekent alleen maar dat ik er zelf meer zin in heb, zelf meer voor wil doen. En ja, ook meer wil uploaden natuurlijk. En ik zat te denken, zal ik eens een keer een video opnemen, zoals bijvoorbeeld deze, waar ik niet het edit. Dus echt gewoon vanaf het begin tot het einde gewoon dat je alles ziet. In principe rijd ik niet een heel groot rondje. Dus het kan wel, als jullie dat leuk zouden vinden. Nou, dan moeten we dus even kijken. Hij is nog heerlijk lekker koud. Maar ik zie dus geen snelheid meer, ja. Op zich fijn, op zich, dat mag ook niet. Maar liever dat het op de video niet te zien is hoe hard ik ga soms. Ik vind het gewoon leuk om wat meer content te plaatsen. Ik zie ook dat ik er veel voor terugkrijg. Dus eigenlijk win-win. De mensen die het leuk vinden, die krijgen meer video's. En ik krijg meer volgers daardoor. Dat is natuurlijk hartstikke leuk. Dit wordt zo'n korte video, dit wordt gewoon, ik ga je niet knippen hoor. Dat is ook het grote idee van, ik wil gewoon video's uploaden. Totdat jullie ook zeggen van, ja dit vinden we echt leuke content. Ik heb bijvoorbeeld gisteren de Thomas video geüpload. Dat was gewoon, dat deed me gewoon leuk, ja. Weet je. Want dat groeit gewoon zo extreem hard, ik weet niet wie dat heeft verzonnen. Maar het is wel echt fucking leuk. Ja, voor de Thomas komen er hele leuke spullen aan. Thomasshop.nl en ik hebben een leuke samenwerking. Ah, dat meen je niet. Nou, dan ga ik even lekker uitzetten hoor. Daar is die. Komt er daar nog een trein aan? Ik weet het, ik kan het goed zien. Schiphol trein. Ik kom naar de gym toe. Ik moet deze video nog editen. Ik ga deze video dus gewoon, zodat ik thuis wil, gewoon instant editen. En dan, nou, ik wil niet zoveel te doen waarschijnlijk om deze video. Nou, dit stukje ga ik wel editen, want ik ga niet jullie 10 minuten lang laten kijken naar iemand die stilstaat voor een treinovergang. Dan wacht ik wel even, dan edit ik het wel even. En dan zien jullie waarschijnlijk dit stukje waar de trein voorbij komt. En het volgende stukje rijd ik weg. Eindelijk mogen we dan rijden. Kijk, dat vind ik nou leuk. Het is echt niet normaal. Ik vind het toch zo kicken. Ja. Iedereen die meer dan 150 cc rijdt, die zal ook wel denken van, oh, dat valt toch wel mee, joh. Zo, dit ding gaat voor mij zo snel. Ik ben een 50 cc gewend, hè. Naar rechts. Dus kijk, als ik zo doe, dan wil hij naar rechts gaan. Dus ik. Nou, dat valt eigenlijk ook wel een beetje mee hoor. Maar ja, dat dacht je wel mee. En ik wil trouwens even zeggen, het is niet eens echt de
snelheid die het doet. Het is vooral gewoon de torque. Gewoon het, ja, de tweetakt en de powerbank, dat wil gewoon gaan. Hé, maar we zijn er, jongens. Dan moet ik even een goed plekje vinden om aan te meren. Aan te meren. Nou, mensen bedankt voor het kijken. Zo staat hij wel goed, joh.